Goedenavond. En hotse, en hotse. Nou, kom maar op. Opnemen. Opnemen. En wie belt er nou zo laat? Nou. Neem jij hem even, Teunis? Waarom moet ik hem weer gaan nemen? Ik heb hem gisteren al genomen en jij staat nou toch al. Oké, dan. Hallo, met het hoofdkwartier van het Nederlandse leger. Met Sas, majoor Sas. Ik versta je niet. Met Sas, majoor Sas. Uit Berlijn. Maar wie? Majoor Sas. Oh, jij weer. Nou, zeg het dus. Morgen vroeg op 10 mei. 10 mei in alle vroegte komen de Duitsers met een enorm leger ons land binnen. Ja. Het is majoor Sas. Hij zegt dat de Duitsers morgen binnenvallen. Alweer? Ik weet het 100% zeker. Ja, Sas. In november 1939 wist je het ook zeker en toen gebeurde er ook niks. Omdat de Duitsers op het laatste moment de inval uitstelden. Nou, dikke kans dat ze nu ook weer alles gaan uitstellen. Je hebt ons al zo vaak bang gemaakt om niks met je paniekzaaierij. Wat? Ik weet het 200% zeker. Jullie moeten de regering op de hoogte stellen, de koningin evacueren. Jullie moeten het leger in paraatheid brengen. Nu? Het is midden in de nacht. Iedereen ligt te slapen. Nou, en? Stel dat we iedereen uit zijn nest bellen en er gebeurt niks. Dan staan wij voor Joker. Ik weet het goed gemaakt, majoor Sas. Ga lekker naar bed daar in Berlijn. Lekker slapen en morgen gezond weer op. Doei. Maar ik ben... Hallo? Maar stel nou dat hij gelijk heeft, dat ze morgen binnenvallen. Nou, dan weten wij van niks. Dan hebben we dat telefoontje net gemist. Telefoontje? Welk telefoontje? Ik weet van geen telefoontje. Hallo? Wie was er aan de beurt? Hallo? Sas, bel de koningin, bel de politie. Bel de brandweer, bel 112, Sas.